Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het College Financieel Toezicht heeft de regering van Curaçao tot uiterlijk 6 maart gegeven om voor minimaal 127 miljoen gulden aan oplossingen te presenteren voor het gat in de begroting voor 2019. Dat heeft het College Financieel Toezicht gezegd tijdens een persconferentie gisteren. Het College Financieel Toezicht, CFT, houdt toezicht op de financiën van Curaçao. Als de Curaçaose regering niet op tijd met maatregelen komt, zal het college de Rijksministerraad in Den Haag adviseren om een aanwijzing op te leggen. Dat betekent dat Den Haag Curaçao kan dwingen bezuinigingen door te voeren op de begroting om op die manier orde te krijgen. Al geruime tijd wordt er door het college aangedrongen op maatregelen, maar tot nu toe heeft de Curaçaose minister van Financiën niet aan die voorwaarden voldaan. De minister van Financiën, Kenneth Gijsberta, wil de terugbetaling van het tekort voor 2019 over meerdere jaren uitspreiden, maar het CFT heeft aangegeven dat het financiële gat nog dit jaar gedicht moet worden. Tomar la decisión de suspender todo tipo de vuelo privado, comercial y de tráfico de embarcaciones entre Venezuela y las islas de Aruba, Curaçao y Bonaire. De Venezolaanse vicepresident Delcy Rodríguez heeft hard uitgehaald naar Curaçao. Rodríguez legde gisteren voor de staatstelevisie uit dat Venezuela de zeegrens met de Antillen heeft gesloten voor een ongedefinieerde tijdsperiode. De sluiting hangt volgens de vicepresident samen met de mededeling dat Curaçao moet gaan dienen als een knooppunt voor humanitaire hulp aan Venezuela. Dat is tegen de zin van het bewind van Nicolás Maduro. Volgens de vicepresident doet Curaçao mee aan een show die bedoeld is om de macht in Venezuela over te nemen. Curaçao is niet gepasseerd bij het opzetten van een knooppunt voor humanitaire hulp aan Venezuela. Dat heeft de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken Stef Blok gezegd. Het Curaçaose parlement nam woensdagochtend een motie aan waarin zijn handelswijze werd bekritiseerd. Het parlement vindt dat Blok de regering van Curaçao in een lastig pakket heeft gebracht en voor zijn karretje heeft gespannen. Blok zegt de zorgen te begrijpen, maar volgens hem is de beslissing in nauw overleg genomen tussen de regering van Nederland en de regering van Curaçao. De actie van de ambtenaren gaat ook vandaag weer door. De ambtenaren zijn boos dat de overheid geen uitsluitsel geeft over het punt van de indexering en de loontreden. Daarvoor hebben ze gisteren een brief overhandigd aan minister-president Eugène Ruggenaat. Tegelijkertijd heeft de overheid een kort geding begonnen tegen de ambtenaren. Volgens hen moeten zij weer aan het werk gaan. Vandaag wordt dat kort geding behandeld. Hey guys, welcome back to the Sal Patera channel, and today we had something really odd happen in port here in beautiful Curaçao. Curaçao kende de afgelopen week verschillende manifestaties, onder meer tegen de beslissing van de regering om een humanitaire hub te gaan vormen. Deze situatie heeft ook internationaal aandacht gekregen. Zeker nadat een Amerikaanse toerist op YouTube een video had geplaatst over de manifestatie op het Wilhelminaplein. Ook zie je op de video een discussie tussen een van de manifesteerders en de toeristen die uitlegt waarom ze tegen de humanitaire hub zijn en welke rol volgens hen Amerika en Nederland hierin speelt. Het is interessant om te zien dat verschillende duizenden mensen de video al bekeken hebben. We are not against it, but it has to be as passive as possible. So if you want to bring aid from the United States, we have no problem. But the way that they want to do it, that's the way that you are seeing a lot of persons here now. Werknemers van Insulair zijn bezorgd wat er gaat gebeuren met hun werk en ook met de maatschappij. De vakbond die de werknemers vertegenwoordigt, UGTK-CATMU, heeft gisteren een brief overhandigd aan minister Zita Jezus Liitu van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. De vakbond wil weten wat er gaat gebeuren met de vergunning voor Insulair, maar wil ook weten wat de rol is van Hans de Jong. Hij is directeur van de luchtvaartdienst, maar tegelijkertijd lid van de Raad van Commissarissen van Winair. Volgens de vakbond zijn die twee functies niet met elkaar te verenigen.
Er is nog veel onduidelijkheid over het vliegtuigje dat eerder deze week op Aruba neerstortte. Zoals bekend kwam het uit de Dominicaanse Republiek en zijn de 2 inzittenden ongedeerd gebleven. Er wordt nu onderzocht wat de reden is dat de 2 niet rechtstreeks naar het dichtstbijzijnde vliegveld zijn gevlogen toen ze eenmaal door hadden dat er te weinig benzine in het vliegtuigje zat. Ook de vraag waarom ze met zo weinig benzine zijn vertrokken wordt onderzocht. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.